Boerderijwinkels floreren dankzij coronamaatregelen. Het is vrijdag 14 augustus. Dit is Zeeland Nu. Zeeuwen meiden drukke supermarkten. Actie in Vlissingse haven gericht op crystal meth. En genoeg handtekeningen voor een referendum. Dag dames en heren. Boerderijwinkels in Zeeland hebben het drukker dan ooit. Sommige winkeliers zagen hun klantenbestand de afgelopen maanden verdubbelen. En dat kwam dan met name door mensen uit de buurt. Ze verkozen de boerderijwinkel boven de grote supermarkt. Vooral aan het begin van de coronacrisis. Appels en jun, dat was enorm. In het begin van de coronaperiode bleef het hamsteren niet alleen beperkt tot de supermarkten. Doei, bedankt hoor. Enorm. Echt waar. Ja, dan dacht ik, goh, moeten mensen nog zoveel appels doen, maar... 4 bloemkool, 5 courgettes. Te gek om op te noemen, 40 kilo aardappel, niet te doen. Deze twee boerderijwinkels liggen 3 kilometer van elkaar vandaan bij Schoondijken. Beide hebben aanzienlijk meer klanten gekregen. We hebben natuurlijk wel wat meer drukte, omdat de mensen ook meer tijd hebben om bewust echt te komen naar de winkel, denk ik. De kindjes wonen tussen zo, dus op de fiets riemen we gezellig naar de boerderijwinkel, we doen dan gezellig de boodschappen. Sinds de coronatijd is het abnormaal druk geworden. Bij ons is het echt allemaal wel echt de mensen uit de buurt, zeggen we er ook altijd maar. Ons eigen volk, zeg maar. We hadden de Belgen niet, want die mochten niet meer komen. Maar het maakte niet uit, het was super en super druk is het. Uit een belronde langs boerderijwinkels door heel Zeeland valt op dat ze het veel drukker hebben gehad als je het ook vergelijkt met dezelfde periode vorig jaar. Wie de drukte in de supermarkt wilde vermijden, koos voor de boerderijwinkel. De supermarkt, ja, dat moet niet zijn op het moment. Zeker nog niet met de toeristen. Hier is het wat ruimer. Ik woon in Breskes en daar is het in de supermarkt op het ogenblik ontzettend druk. En iedereen loopt dan wel een beetje door elkaar. En ja, hier kan je dan toch een beetje op een veilige manier je groenten halen. En ze krijgen een eerlijke prijs voor hun producten hier. Dat was ook wel in de coronatijd dat je denkt van nu moeten we in ieder geval elkaar een beetje helpen. Ja, in eigen streek kopen vind ik altijd nog het beste. De beste producten zijn van hier en niet van het buitenland natuurlijk. Het voordeel van de boerderijwinkel is dat er maar een handjevol mensen tegelijk naar binnen mag. Also, hier doen oom en ons ook echt van 3 klanten binnen in de winkel. Also. De mensen staan buiten lekker gezellig te kletsen. Also. Echt op een eindje in afstand. En in de supermarkt is dat ook niet zo. Hè? Als je kleine kindertjes hebt en die mogen niet mee de supermarkt in. Wat is nou leuker om op een boerderij en er staan hier skelters, er staan fietsjes. We hebben konijnen, we hebben een geit. Laat de kinderen maar lekker spelen. Ze gaan om de uur huilen als ze naar huis moeten, omdat ze niet willen. Kijk, alsjeblieft. Toch vragen ze zich af of de drukte na corona zal blijven. De klanten kan je niet kopen, nee. Ik hoop van wel dat we het echt dat we het zo mogen blijven vasthouden, zeg maar. Dat hopen we natuurlijk. Ja, daar doen we het ook voor. Wat verwacht u? Daar kan ik niet in kijken, dat is de toekomst. Hoe die toekomst ook uitpakt, de dames zijn nu in ieder geval blij dat nieuwe klanten hun winkel hebben gevonden. Bij het onderzoek op een schip in de haven van Vlissingen was de politie gisteren op zoek naar een mogelijke lading crystal meth. Dat zegt de Zeeuwse eigenaar van het schip tegen Omroep Zeeland. De 2 containers die zijn onderzocht bleken volgens hem uiteindelijk drugsvrij te zijn. Gisteren aan het eind van de middag zijn de containers terug aan boord geplaatst en is het schip doorgevaren naar de bestemming richting Hansweert. Volgens de Zeeuwse eigenaar van het schip die niet voor camera wil reageren, zijn de 2 onderzochte containers te linken aan een bedrijf dat eerder al aan het licht kwam tijdens een grote drugsinval, genaamd Operatie Portunus. Het bedrijf zou de drugs geproduceerd hebben, vandaar dat de politie zo geïnteresseerd was in die 2 containers. Aldus de man. De hele donderdagmiddag deden politie en douane onderzoek op het schip. De containers zijn eraf gehaald en gingen door een röntgenscanner. De eigenaar van het schip kan geen contact meer krijgen met het bedrijf dat de containers bij hem heeft geboekt. De mensen van het bedrijf zitten vast, zegt hij, en het bedrijf is gesloten. De eigenaar draait nu op voor de kosten van het laden en het lossen en het eventuele opslaan van de containers. De politie heeft nog niet op het verhaal van de eigenaar gereageerd. Stichting Zeeland Tolvrij heeft genoeg handtekeningen bij elkaar om een referendum aan te vragen voor een tolvrije Westerschelde-tunnel. 1400 mensen hebben een krabbel gezet. Ze vinden dat de tolvrije tunnel moet worden opgenomen in het compensatiepakket voor de marinierskazerne. Volgende week stapt de stichting naar de provincie om een volksraadpleging aan te vragen.
36 politievrijwilligers van buiten Zeeland draaien deze zomer mee met de politie op Schouwen-Duiveland. In ruil daarvoor krijgen ze tijdelijk een vakantiewoning. Dat idee ontstond ooit op Goeree-Overflakkee. Maar Schouwen-Duiveland doet ook al een paar jaar mee. Het is vooral bedoeld om de zichtbaarheid van de politie te vergroten, nu er veel toeristen zijn in Zeeland. Vakantiepark Poort van Zeeland in Hellevoetsluis. Politievrijwilligers uit het hele land vieren hier een week gratis vakantie met hun gezin. Maar moeten daarnaast ook aan het werk als agent. Ik ga aan de slag. Zoals Daniel Laagmaat uit Den Haag. Hey Jan. Samen met collega Jan is de eerste stop vandaag het strand bij de Brouwersdam. Ons is gevraagd om te handhaven dat dit het zwemgebied is en daar het gebied is voor extreme sporten. In eerste instantie is ons gevraagd om het te waarschuwen, want de boete daarvan is best pittig, €250 en €9 administratiekosten. Dus we willen vooral nu even waarschuwen en hopen dat het van mond tot mond gaat. Dat uiteindelijk het hier voor zwemmers weer een redelijk veilig het zwemmen is. Hoe groot is jullie werkgebied eigenlijk? We hebben dus het eiland Schouwen-Duiveland en het eiland Goeree-Overflakkee tot onze beschikking. Vooral om het recreatiegebied daarvan, dus eigenlijk een beetje de eindpuntjes van beide eilanden mee te pakken. Dat werkgebied in een week leren kennen valt echter niet mee. Hoe ver ligt Zonnemeer hier vandaan vanuit Renesse? Welke zei je? Zonnemeer? Dat is 06. Geen idee. Geen idee? Geen idee. Zierikzee? 1, Zierikzee? Ja, daar zijn we gisteren geweest. Ik denk dat het wel een half uur rijden is vanaf hier. Ellemeet? Ellemeet ligt hier wel redelijk in de buurt. Dat is een dorpje hier vlakbij. Jullie zitten hier 7 dagen, waarvan 4 dagen werkend. Valt dat mee of valt dat tegen? In mijn vertrouwde werkgebied zijn dingen helemaal geautomatiseerd en hier zijn heel veel dingen nieuw. En dat 4 dagen achter elkaar, dat vind ik persoonlijk best wel pittig. En je bent hier niet alleen, je bent hier ook met je gezin, met je schoonmoeder. Ja. Wat vinden die daarvan? Ja, die genieten. Ja, die vinden het hartstikke leuk hier. Betekent dat ook dat het voor herhaling vatbaar is voor jou, denk je? Ik zit op een WIP. Daar moet ik nog even over nadenken. Dat weet ik nog niet helemaal 100% goed uit te dokteren voor nu. Maar als ze het aan je gezin vragen, dan is het een volmondig? Ja hoor, die willen nog wel een weekje blijven. En voor meer nieuws is aangeschoven Stefan Dane. Ja, Arie, ken je die mop van het grootste werkschip ter wereld dat naar Zeeland zou komen? Ik voel hem al aankomen. Geen zorgen hoor. Hij komt niet dit weekend naar Zeeland, maar wel een andere keer. Maandag lijkt nu de aankomst te zijn. De aankomst is al een paar keer verplaatst. Meerdere dagen zijn genoemd, maar ja, dit weekend bleek toch te vroeg te komen. De Pioneering Spirit is bijna 400 meter lang en ligt nu nog voor de kust van Denemarken. Daar worden 2 onderdelen van een platform ingeladen en die moeten naar Vlissingen worden gebracht. En dat heeft dus allemaal vertraging opgelopen. En nu wordt het schip dus op z'n vroegst maandag in de Zeeuwse wateren verwacht. Ja, wij laten het niet los. We houden het in de gaten. Wij houden het in de gaten, zeker. Ja, ander nieuws. De crowdfundingsactie voor Nico Lauwersen, oftewel Nicolientje, die loopt vandaag af, hè? Klopt, ja. Nico Lauwersen, een bekende en flamboyante Vlissinger, kan ik wel zeggen. Vroeger liep hij vaak in vrouwenkleding rond, vandaar zijn bijnaam Nicolientje. Hij raakte al zijn bezittingen kwijt bij de grote brand, een explosie in een flatgebouw waarbij ook een bewoner omkwam. Hij raakte zijn katten kwijt, zijn vogels en zijn bezittingen. Niet verzekerd te zijn. Hij bleek niet verzekerd en daarom is hulp geboden. Er is een crowdfundingsactie gestart en die actie loopt vanavond af. Het doel was om €10.000 op te halen en ik heb net even gekeken, op een paar €100 na is dat doel gehaald. Nou, dat is mooi. Ja, zeker. En dan nog dit. Vanmiddag reed er een badfiets door Terneuzen. Geen bakfiets, maar een badfiets. Het is een rijdend kunstwerk en initiatiefnemer Christel Jansen probeert op die manier kunst naar de mensen te brengen. Het kunstproject is opgezet om de glimlach in de openbare ruimte te krijgen. En ik heb expres gekozen voor die openbare ruimte, omdat de openbare ruimte toegankelijk is voor iedereen. Als mensen de badfiets voorbij zien komen, dan is het zo van, oh haha, of hey, dat is een bad. En het soort verbazing, lach tegelijk. Ik ben heel trots, vooral op de kunstenaars, dat ze het zo goed hebben opgepakt om er echt een echt kunstwerk van te maken. Dit nieuws en meer vind je in onze app en op omroepzeeland.nl. Stefan, dankjewel.
Gelukkig is het al wat koeler, al scheen de zon vanochtend toch nog een beetje. Maar de eerste regenbuien, die zijn er echt. Maar met gemiddeld 25 graden was het echt nog niet koud. De komende dagen zal de regen en ook het onweer doorzetten. En wordt het gelukkig toch nog een heel klein beetje koeler. Straks krijgt u nog het uitgebreide weerbericht voor de komende dagen. Maar eerst zometeen eten we in Trots op Zeeland een heerlijk ijsje. Hey hoor, thank you. Hier, de smaakjes. Kijk eens alsjeblieft. Kijk, alsjeblieft. En tot zover deze Zeeland Nu. Morgen dan ben ik rond deze tijd weer bij u terug met een nieuwe Zeeland Nu. En dan ook met het weekoverzicht van het belangrijkste Zeeuwse nieuws. Heel graag tot morgen en nog een fijne avond.